Het bijzondere van de Twakamp is dat het de enige vierliepwedstrijd in teamverband is. Van elke lieper telt de vierste sprong mee voor de eindstand. En de optelsom van alle categorieën levert dan de winnaar op. In zo'n 40 Twakampwedstrijden wist Holland ontnota nog maar 9 keer te winnen. Nevens polstok verspringkenner Wim Roskam is Friesland echt nowhere de grote favoriet. Wat wordt het vandaag? Als je de beste seizoenprestaties naast elkaar zet, dan wint Friesland met 13,5 meter. Dan geef ik Holland een bonus mee, omdat Hollanders in dit soort wedstrijden soms boven zichzelf uitstijgen. Dus dan zeg ik dat Holland met een metertje of 9 à 10 verliest. Dags woen Holland 3 van de laatste 100 keer, inclusief Vlinier. Vooral de jeugd komt er sterk op. Bij de jongens begint de teller erin boven de 13 meter. Dit is Bobby Zwaagman. Die komt tot 16 meter en 88 centimeter. En dit is de Hollandse favoriet Ricardo Fay. En die liept een persoonlijk record. 18 meter 26. Maar in de breedte is de jongensgroep van Friesland krek wat sterker. En het verschil is dan ik 2 meter 31 in het voordeel van Friesland. Bij de categorie vrouwen binnen de Hollandse dames op dreef. Ze pakken al tien de haardprijzen en hier is het Wendy Helmes die het voortbegint met 15,47. De concurrentie uit Friesland is dan van Helianne van der Wal. En die komt er aardig in de buurt met 15,28. Het zal haar een derde plak opleveren. Maar de winst gaat naar de Hollandse vrouwen, want dit is Dimfie van Rooyen. Zij klimt een stok uit van 12 meter, haast uit koers en toch 16,50. Ja, de winst in deze groep gaat met romme cijfers naar Holland. Want zij winnen met een verschil van 4,24 meter. Holland is in vorm. Ja, zeker weten. Eerst won Friesland eigenlijk elke keer. En nou heeft Holland ook alweer een paar keer gewonnen in de afgelopen paar jaar. En ja, het wordt steeds spannender. Holland komt eraan. Holland komt eraan, ja, inderdaad. Nog geen centimeter van Dimfie van Rooyen, maar dat zit er om te komen. Hier zit de Hollandse top junior, dat is Wilco van Amerongen, maar die kan net meedoen aan. Hij is blesseerd. Maar hij zocht zijn teamgenoot uit Holland heel goed presteren. Een dik persoonlijk record hier voor Thomas van Midden, 18,75. Wat kan Age Hulde daarvoor stellen? 18,50. Ja, is net onaardig. Maar is maar het vierde plak, want hier komt weer een PR. Matthijs van Rooyen. 18 meter 79. En dan hebben we de slotspringer nog Erwin Timmerarens met 18,86. Dus de Hollandse junioren slagen een groot gat met Friesland en pakken meterswinst. En dat docht blikken nu te staan, want 5,60 meter is het verschil met de Friese junioren. En dan moet dus de winst helle worden van Friesland bij de topklassers. Bart Helmholt liet zien dat er hier in vorm is. En klimt de stok keurig uit, zet de vierste afstand van dat moment del. En dat is 20,52 meter. Theos Hopma, ook al een lieper die met de vorm echt vooruitgang is, komt dat 19,79. Ja, dat binnen meters die echt tellen. Friesland komt dichter en dichterbij. Arne Galema. Die klimt de stok stil en die kan hem dan uitklimmen en die kan uitspringen en die maakt er een fantastische sprong van. De vierste van de jong, 20,58. En dan is het verschil weer aardig in liekwicht met de rest van de Hollanders. Eén man kan de Twakamp op een kop zetten. Jacco de Groot, springt hij 20,53 meter, dan wint Holland. Springt hij minder, dan wint Friesland. En hij springt minder. En dus blijft de winst in Friesland met een minimaal verschil. De Friese toppers die scoren 9,86 meter verder als de Hollanders. En dat is genoeg voor de eindoorwinning. Beide teams winnen nog niet eerder oer de 400 meter. En het verschil is maar 2,33 meter. Het weekendje boord inderdaad. Het was een spannende strijd en een hele mooie strijd. Ik voor het publiek natuurlijk. En ja, we hebben gelukkig gewonnen. Vorig hier hingen we verlend met 3,33 meter. En nou ja, ik hier al even een gesprekje met de Leppers Hand. Ik zei, dat moet eigenlijk net weggebeuren. Maar het was gevaarlijk. Nee, absoluut. Die Hollanders zijn hartstikke goed bezig. En juist dat we 3 van de 4 categorieën verlenen.
Alleen de senioren daar pakken we goed uit. En daar winnen we, ik weet niet hoeveel meter, maar genoeg in elk geval. En ja, je ziet gewoon dat er zit een heel soort om te komen in Holland. En daar hebben we komende jaren klauwen aan.